2 uur en dan is het starten en machine werd je wat klonen komen. Nou, binnen naar boeten moest je wijzen in het midden. Dan hier het net zo volle doel om dat te starten. Want dan kom je wat in een leegte wat de wien onbelaat. Maar Henk Rechts zit er wel. En die had Deilers bij Romke de Jong. En dan komt de protestvlag er al in bij Henk Rechts. Dat is net helemaal goed gegaan. Dat zal nog wel behandelen worden. Want er komen even mij oer de finish. Dan gaat het spul voort. Maar dan zit Henk Rechts erachter met de rij. En dan zie je dat er ergens uitkomt. En dan met Sibo Siesling. Die gaat achter Jelle Talspa langs. Maar dat is net zo raar. Want dan komt er op wij daarna het vaarwetter. En dat zou misschien wel eens goed wezen kennen. Want je moet net in de midden blijven. De Raderhoek die zit helemaal in de midden. En die komt er dan net uit. Maar bij de tonnen is het dan duidelijk dat de man die er onderin zit, dat die het wien. Tony Brundle komt hier krek voor de Jester Mar. En die ging mooi om de tonnen. En dan is nummer 1 en nummer 2 de man die in de studio zitten. Maar er zit er nog wel heel wat verstrijden maar om daar te blijven. Een hulgrut veld, namelijk dat komt achter die mannen aan. En dan is even zien wat er al gebeurt. Ja, je komt op stuurboord op die tonnen en ik zie het altijd weer. Het weer wat een raar tonsje, want je moest heel dichtbij wij komen. Het ziet wat boven de geul al hier. Nou, en iedereen beziekt daar wat om die tonnen heen te komen. Maar dat slaagt het net al te goed. Sibo Siesling batst hier tussen iedereen terug. Keurig achter de lemmer langs op wij naar de tonnen. En de lemmer die het goed terug rug uit te sturen, dat ken hoe stuurboord. Maar de meid er wel van langs kennen en dat koer zelfs krek. Nou, dan komen die man verder. En dan kan Sibo Siesling eerst om de tonnen komen. Nou, zo komt het hele spul daaromheen. Gebeurt er eigenlijk helemaal niks meer. Nou, eens even zien nog. Als die man, die onderste man, die houdt het wat dreig in die tonnen erin. En rijdt hij die misschien een mijlkoor in de T. Zoals de elke voet is, kennen we dat even zien. En dan zien we inderdaad dat die man wat in de T's rijdt zit. En dan zit er een opstekker achter een zeilskoord. En dan moet er even vrotten worden. En dat 107 naar beneden stuurt, dan zou dat misschien kennen. Dat ken, want dan ben we nu bij de tonnen. En dan is er geen enkel probleem meer. En dan ga je weer verder. Nou, zo gezellig. Misschien al wat om de tonnen heen. Dan kom je goed voort in Heeg en de Raderhoek. Die zit trouwens nog wel de protestvlaggen. Ik hier paar hiesje. En dan komen binnen toch de alle oren. Nou, dan gaat het van het lapje wij naar de Indik, de Walseinder Wal. Schitterend gezicht is dat altijd. En dan zou je voorop lezen Tony Brundle en de Gele Tademan. Ja, die zullen een keer naar elkaar te praten. Wat doen ze dan? Nou, en dan praten ze al, Dogie is die kant op het ton en ik in die kant op het ton, want het is een gateroute, dus een meest kiezen welke boei je als neemt. En dan komt dat het beter uit, dan ga je mijlkoor geen leien meer, want het zie je dan notabel. En ja, zo komt de uitspraak in die uit. En dan prachtig dat veld dat er achteraan komt. Schitterend beeld over die tijd. Nou ja, zo zie Sibo Siesling daar zitten. En die zit nog mooi bij de eerste. En die kan eigenlijk even sok zetten naar wat wij dachten dat de goede kant weer. Dat doet Henk Rechts. Die gaat die kant uit. Zodat de goede kant dan net wezen naar de wal. Maar dat wie het net. En ik in de rest van het cruiserak ging het heel vreemd alweer. Wil deze man er absoluut nog net met wanen binnen. Maar die beziek je nog om die tonnen heen te komen. En elkaar net als Concherien slag het alweer. Krijg wie het bands kan voortkomen voor dat Walter de Vries leien van hem krijgt. Maar dan zien wij de Jester Mothers en die lezen voorop. Want die had Tony Brundle verslaan. Want Tony Brundle hier een hele minne vlaag. En daarachter hier zeker Heerschop ik een hele minne vlaag. Ja, die man komen 2 en 3 om het tonnen. Maar de Jester Maar de enige die het oer de goede kant ging. En die man in de midden, ja, die hier een echt hele minne vlaag. En dan komt Henk Rechts daar in naar voren. Zou die er dan komen? Ja, die komt er net helemaal. Dan komt eerst Kees van der Kooi nog langs. En dan komt Henk Rechts. En dan komt Jelle Talsma. Nou, zo zit het wat mooi om die tonnen. Het blijft al hier heel dicht bij elkaar. En de man die het juster widder waren in Staveren, Arend Wisse de Boer, die beziekt het nou om die tonnen te komen. En dat slaagt het wel. Maar dan komt hij net meer in de voorhoede te lanen. Want dan zit je in de achterhoede en daar kom je eigenlijk net per wij. Nou, Inge zou er nog wij komen kennen. Ja, die zit mooi op het tweede plakje. Zeker Heerschop. Zeker Heerschop. Ja, die denkt dan, die horen bij de man gaan naar de tonnen en het vaarwetter. Ik ga naar de Indik, want dat is daar hak paard. En dan kan ik even zien hoe het er komt.
En Kees van der Kooi, ja, de man die vorig jaar zo mooi debuteerde, die zit ik nog mooi Farien. En dan show even hoe dat mat. Maar dan zie je al dat al die slagen helemaal verkeerd uitkomen. En dat Tony Brundle de goede slag keersen had. En hij komt als eerste om de tonnen. Var de Jester Mothers die even beliers matten had. En zeker Heerschop komt daar nog volle verder achterom. En dat betekent dat de man 1, 2 en 3 eigenlijk wel makkelijk binnen. Alhoewel Henk Rechts komt hier heel dicht nog bij zeker Heerschop. Even zien hoe dat oude nee. Zeker Heerschop gaat er van los. Bij Kramer zet de pet weer op. Dan hoeft het net meer te zien. En Henk Rechts die gaat er achterlangs bij zeker Heerschop. Keurig die man, geen enkel probleem. Maar het zit er wel om dat Henk Rechts al heel dicht bij kan. Maar ja, dan ga je altijd in het kruisraak weer kiezen om die slag. Nou, de tonnen wie je nog wel even dreek. Hel je hem wol, hel je hem net. Nou, dan even zien dat zeker Heerschop hem helpt. Want ja, hij joeg wat de volle taal op het aankomen van Henk Rechts. Hij voelde maar echt beslist achterlangs. Nou, even zien dat het erboven komen kan. Ja, hij kan erboven komen. Maar ja, dan zit Henk Rechts al mooi dichtbij. En dan zou er om het treden en de vierde plak dus nog wel wat barren kennen. In het rakje naar de Indicta. En dan wederom naar het vaarwetter werd die tonnenlei te wachten. Zien hoe dat is. Goed om die tonnen. En dan komen we verder. Nou ja, het was een hartstikke leuke wedstrijd om naar te zien. Want al die oren die bezochten ik een beetje naar voren te komen. Maar het slagen net al hier. En Tony Brundle wel. Want hij wordt de winnaar van de eerste wedstrijd. En Tadema die kwam als 2 uur streek. En hier even trainen oer. Nou, dat wordt even bevrotten verzels. En de tredde man waren dan toch nog zeker Heerschop. Henk Rechts van de Mouskootje.